Zijn er gewoon, man, in Suriname. Je weet dat. Tjallas. Vijfde keer hier, man. We hebben het allemaal gezien, toch, die keer, man, bro. Het was. Die man zegt het nog in die commentator: van, hij moet wel echt iets epics nu doen. Wil hij dit nog? Nee, toch? Hij bost die man zijn lip eraf. Weg. Hey, bro, bewijs. Het levende bewijs, man, broer. Bloed zit nog erop. My man, you know what's up. Kijk, Joost, hij heeft zelf ook zijn verleden, je toch? Hij is ook een jongen, hij komt ook van niks. Ik zeg het niet vaak, maar wij komen echt van niks. En dan is het gewoon tof dat je hem het laat zien. En dat hij precies weet wat je voelt of wat je hebt gevoeld toen. En dat je nu hier bent, op het niveau, gewoon nummer 5 van de wereld. En dat je voelt van, hey, we gaan gewoon klimmen, we gaan nog verder, we gaan kampioen worden. Het is gewoon bizar, het gevoel. En dat doet veel. Met mij doet het veel, want ik weet dat het is om niet te hebben. En ik weet dat het is om te klimmen. Hard te werken om daar te komen, dus. Ja. Hier heb ik ook op school gezeten. Ja. Hoofdpijn, man. Hoofdpijn, schat. Ik ben de gast die op buiten les moest volgen. Ja, precies, ik ook. In de gang. Ik moest. Goedemiddag. We gaan het doen. Maar sweet, mevrouw sweet. Ik moest gewoon buiten zitten. Kijk, die gang zo. En van buiten moest ik naar binnen kijken op het bord overschrijven. Hoofdpijn. Lastige jongen. Ja, joh. Vervelende jongen. Biggie, hij is gewoon. Een soort van president nu, gewoon hoe die loopt hier, zeg maar. En niet van. Gewoon echte liefde, snap je? Echte liefde. En dat, ik denk dat je ook alleen zo kan zijn als je ook van zo'n plek komt, zeg maar, snap je? Ik weet zelf hoe ik met mijn eigen buurt geconnect ben, zeg maar. Je weet toch hoe ik met de ouderen ben in mijn buurt, hoe ik met de nieuwe jonkies ben in mijn buurt, je weet toch? Toen hij ook tegen me zei van, doordat ik hier gewoon elke dag nog kom, broer, doordat ik elke dag nog met mijn boys hier gewoon chill op deze blok, hij chillt gewoon nog op zo'n blok, snap je? Blijf ik wie ik ben, man. Veel meegemaakt hier, hè? Hebben we heel veel meegemaakt. Veel gevochten met die boys. Veel gesloopt. Ja, hier heb je getraind, broer. Hier heb je veel getraind, broer. Ja, zo moet je het zeggen, ja. Hoe gaat het? Alles goed? Zet hem hier. Tante Mira, is het. Boom. Ja, tante Mira, goed. Kijk hier, geef hem ook eentje. Ik ben gewoon erg Surinamer. Ik wil ook niet dat mensen me gaan associëren alsof ik ergens anders vandaan kom. Dus ik ben gewoon duidelijk waar ik vandaan kom en ik ben ook trots dat ik Suriname mag representen in de wereld. En ook zo hoog. Het voelt gewoon goed aan en ja, ik ben er blij omdat ik in de positie ben. Aan de overkant, Schuins tegenover, woont de oudste bewoner van het project. Ik zou het heel fijn vinden als je naar haar toe ging, omdat ze jou kan zegenen voor dat komend gevecht. Want iedereen zit een beetje in de spanning daarvoor. Wil ik wel doen. Gaat die mee? Ik wil wel mee. Ja. Zo veel als u. Maar nooit zo veel als u. Dankjewel, geweldig. Mag ik je een knuffel geven? Dankjewel, ik waardeer het echt. Ja man, en ik ben blij als, zoals jij dat uitdraagt. En mensen inspireert en ik zeg niet ik hoop, ik weet zeker dat een heleboel mensen met dit soort van revolutie die hij teweeg brengt in dit land, want dat zien wij, dat mensen hun ogen gaan openen van, hé hey, kijk, het brengt niet alleen maar boksers teweeg, weet je, het is niet voort, het is niet van oké, nu gaan mensen meer willen boksen, maar het brengt een soort van trots, vind ik. En belief. En geloof, ja, en saamhorigheid. Want als jij vecht, dan is Suriname gewoon één. En niet alleen Suriname, je weet, Saranaminogwe. wij ook in Nederland, weet je, wij genieten ook keihard mee. Omdat je paspoort verandert en natuurlijk heb je lobby voor Nederland.
maar je komt ergens vandaan. Weet je? Maar de boss himself. We have to know. Die hebben een box. Hij boxt ons gewoon omhoog. Ze check die key voordat ze instap. Met die vingers ook die digits van mijn pinpas. Ik ga blow my nose, ik ken de sims pas. La na na, la na na, la na na. 60 days for the darker, vibes for the awkward. Dat is een super dope show weer. Zo'n lit publiek. Gewoon, ik weet toch, ik ben nu zo vaak hier geweest. De mensen kennen me goed, goed. Ja, het is gewoon, ik weet niet man. Ik wist niet dat het... Ik dacht gewoon, ah, show is zuur dit jaar, maar dit was al denk ik de hardste show die ik in heb gedaan tot nu toe, man. Dames en heren, maar ik heb de laatste pokoe bewaard voor het beste moment. Suriname, jullie hebben hier iets in dit land om super trots op te zijn, allemaal niet. Ik wil dat jullie met z'n allen schreeuwen van mijn Piggy Homeboy, Piggy Boy! Deze pokoe is voor jullie, voor Suriname, voor Piggy Boy. Laat je horen! Ik ben gekomen van de bodem, maar vroeger waren niets. Meer money is meer problemen, dat boeide me never iets. Never stop in die grind, man, fuck all my enemies. Ik weet, ze zien me liever vallen, maar ik kom van de street. Ik was een rapper. Ik ben nu rapper, hoe ben ik rapper nu, hoe dan? Dat is die track. Nou, stop.